Eigenlijk mag dit verhaal niet verteld worden. Grote mensen geloven dit sowieso niet. Ze kunnen een slechte kant van iemand laten zien of naar boven halen. Hij krijgt te zien dat mensen van alles wat ze hebben en doen een rommeltje maken. Met andere woorden, er wordt slecht opgeruimd. Om nemen ze het woonhuis te laten, hebben we eerst maar over de shop of over een kleiner behoefte het scheurtje. En dat gaan we opruimen. Van alles komt men er tegen. IJstuil, en de proos, de wasrief en vooral bananendozen met kleine rommel. Laat mij nou in een van die dozen een echte koperen olielamp vinden. Met een heel fijn uitgesneden tekenstrem, volgens mij Arabisch. Omdat ze het smerig was, veegde ik toen met mijn elleboog overheen en, je gelooft het niet, er kwam een zoet wat met tegenwoordigen en doorzichtigen en een gijs. Nadat hij een paar keer met de hang de stof van zijn gezicht had weggeslagen en mij zo staan vroeg hij wat ik eigenlijk van hem wou. En zag ook gelijk erbij dat ik me niks hoefde te verbelen, want ik keek het dwars doorheen. Razelend vroeg ik wat hij bedoelde, maar hij snauwde gelijk dat ik me niet door of niet moest doen of dat ik niks was. Als een koperen lamp vings en de strikste over moesten 3 wensen doen. En omdat ze maar een smaal mandje bus, is toe en een wens meer als genoeg. Dus, zeg het maar. Omdat ik ergens aan begonnen was waar ik graag en zin in had, vroeg ik of hij misschien de shop kon opruimen. En ploef, weg was de gijs. Bijna verduisterd van verbazing keek ik naar mijn lamp. Ik snapte er niks van. Wat blieft toe, riep ik in het tuitje van de lamp. Ik heb me een wens gedaan. Dat klopt, huurde ik van heel wiet en diep weg. En een wens kan ik wel vervullen, maar ik kan niet opnieuw de wereld maken. Zo'n rotzooi heb ik in Iewe niet gezien, dus dat duist ze maar lekker zelf opruimen. Eigenlijk had hij wel gelijk. Maar dat hoeft ze niet eens recht in zijn gezicht te zeggen. Ik heb ook gevoel. Omdat de gijs niet meer in beweging was te krijgen, heb ik met alles wat flink in mij was bijeengeraapt en in begin gemaakt om het scheurtje op te ruimen. Na een uur of 4 zag het er heel schoon uit, maar alle rommel lag nu buiten in de hoofd. En natuurlijk weet je ook dat het van de hoofd naar de weg gaat. En vandaar komt de politie hier zijn proces maken dat er geen rommel aan de weg mag liggen, waarna de gemeente komt om tegen betaling alles op te ruimen. Wie ik terug in het schone scheurtje kwam, zat de gijs op een van de scheepjes waar de bananendozen opgestoken hadden. Zuster dat ze het goed zelf kent, de heus geen wens voor te doen, en nu is er nog in een over, en die zal meer zin hebben als ten einde. Ja, als die koperen lamp van dicht nou een koperen piep wordt, dan leg je een waterleiding aan, wist hij, en dan spuit ik iedere week de shop schoen. En de luie gijs krijgt dan ook een portie mee. Fijn, zei de gijs. Ik heb me de wens gedaan dat je een nette mensbeurs, die alles netjes opruimt. En dat is uitgekomen. Want niet iedereen heeft een shopje. En ik groet een hoop rommel en een koperen lamp met een gijs erin. Die ik vertelt dat ze veel meer kent als ze denkt. Je moest willen.